punten in de tweede helft niet van die andere ploeg komen, dan wacht ze een treurige avond hoor. Laat zich verleiden tot buitenspel. Jesus Navas. Te snel getrokken en dus afgefloten voor buitenspel. Jesus Navas. Ibrahimovic. Matuidi. Edison Cavani. Eens kijken wat hij met deze hoekschop kan. Slim onderschept door de achterhoede. Die passeert niet zomaar. Wat heeft hij voor ons in petto? In het overzicht ziet u hoeveel hoekschoppen de beide ploegen tot nu toe hebben gekregen. Hij speelt niet best. Vincent Kompany! En daar is hij dan. Goeie opbouw, goeie goal hoor. De keeper zat er in eerste instantie nog bij, maar de rebound komt hier niet aan. Hij stond op de juiste plek, maar maakt dan nog de goal. Clichy. Gallery play, doet het met een hakje. Hij schiet. Die gaat weer in de cornervlag. Ja, uit deze uitbraak had hij gewoon veel meer uit moeten halen. Deze paas bereikt niemand. Bal is over de zijlijn. Pastore. Clichy. Dzeko. Maakt zich los. Zo, wat een uithaal. Dat was zeker 20 meter. Knap hoor. Daar gaat dan het balbezit en ze moeten er weer achteraan. Aguero. Stop, zegt de verdediger. Dat kan gevaarlijk worden, want hij is over. Zeko. Een geweldig hardschot, maar de keeper heeft prima werk verricht daar. We krijgen een corner van Manchester City. Die bal kon hij niet vangen en besluit hem dus weg te boksen. Een schot. Redding van de doelman en we krijgen een hoekschop. En een hoekschop. Met de vuisten weg ermee, zo denkt de keeper. Een knap schot hoor, van heel ver. Dat zou toch wat geweest zijn.
niet slecht. Dat zou echt een briljante goal zijn geweest. Ja, en nu? Dat levert gevaar op zijn schot. Ja, als rijpe appelen. En dat is de derde vandaag van hem. Wat scoort die man toch makkelijk. Ja, het is toch geweldig om een hat-trick te maken. Deze twee teams zijn duidelijk niet van hetzelfde kaliber. Ja, hij was te vroeg weg. Vlag omhoog voor buitenspel. Zo, klem vast die bal. Goeie redding hoor van de keeper. Montaan, die bal is voor de achterhoede. Knap onderschept hoor. Ja, en nu? We krijgen zo de hoekschop te zien. Heel hard geschoten, maar de keeper heeft hem. Pastore. Het is een heel eng, maar hij haalt gewoon uit. Het scheelde echt weinig. Wat moet het voor het thuisteam toch heerlijk zijn om hier vandaag te mogen voetballen, Jury. Het publiek is dol enthousiast en leeft met elke actie mee. David, het is heerlijk om te voetballen in zo'n sfeer. De keeper had veel tijd om zich op dat schot in te stellen. Lucas. Hij ging er gewoon voor staan. En zegt de vlag voor buitenspel. Nou, als dat buitenspel was, dan neem ik mijn hoed op. Een overzicht van de keren dat de teams buitenspel hebben gestaan. Oh, de keeper houdt hem. Hij heeft hem zelfs klem. En hij wordt nu aangevallen. De doelman mag de bal weer in het spel brengen. Ja, en nu? Overtreding in het strafschopgebied en dus een penalty voor Paris Saint-Germain. De strafschop wordt goed benut. De pijltje gaat erin. Die voorsprong begint wel erg groot te worden. En ze winnen de bal terug op het middenveld.
misschien dat hij de volgende keer wel zit. Hij heeft duidelijk zijn dag niet vandaag. Opnieuw een bal die niet aankomt. Jesus Navas. Dat hakje pakt goed uit. De voorzet wordt onderschept. De verdediger zat er goed bij. Oh, knalhard schot. Het gevaar blijft. Nu moeten ze kantelen. We zijn er klaar voor de hoekschop. Blijven proberen. Hij knikt hem er goed in hoor. Ja, goede kopbal inderdaad. Je scoort niet zomaar uit een hoekschop. Paris Saint-Germain versiert een vrije trap. Beide teams spelen vol de aanval. Prima actie van de doelman. Dat was een makkie voor de keeper. De bal had nog maar nauwelijks vaart. Bal over de achterlijn en een doeltrap. Wat een slechte paas weer. En dat was niet de eerste keer. Dat zou wel eens een duur foutje kunnen worden. Nastasic. Wat een actie. Wat gaat hij doen? Net naast de bal. Goede poging. Briljante actie. Hij mist wel. We hebben nog 8 minuten. En hij wordt nu aangevallen. Hij had vast iets anders in gedachten dan de bal over de zijlijn te schieten. Jesus Navas. Specialiteiten zien. Het schot van afstand. Ja, die ruiter moet je hem niet geven. Hij heeft een geweldig schot. Wat een schitterend schot van afstand. Hij ramt de bal het doel in. Voor mensen die vinden dat het in de voetballerij een score draait, is dit een geweldige wedstrijd. Ze mogen een hoekschot nemen. Thiago Silva. Ja! Weer een doelpunt. De overwinning is binnen. Ja, maar ze waren ook stukken sterker dan de tegenstander even. Dat zag erin gestudeerd uit, Evert. Zo betaalt trainingsarbeid zich dus uit. Dit potje wordt wel erg eentonig zo. Het is een doelpunt! Hij laat hier één van zijn specialiteiten zien. Het schot van afstand. Wat een geweldige goal. Hij zag de ruiter net buiten het strafschopgebied. En hij raakt het echt fantastisch. Zo, dat is knap van die afstand. Ze scoren de ene na de andere goal. Stop, zegt de verdediger.
volgende keer.